Eso é balio di tapu na monde anga mooi alleen weer igataki bagiri live anga kintaki 8 minuten voor 1:30. Weliswaar een beetje laat dan normaal, maar alles te maken anga alleen 1. En ook toe daarnaast en voorbereiden zo'n beetje hoor. We rekenen soms dus aan je druk. Maar goed. Udah zo bakken en we ballen alles maar een mooi studio die taboe na maandag 27 april 2020. En ik in tagang abagili. Het programma Ekwayu Ibi Wayu Bakadina maandag teke veda. En dan herhalen ja TV 20.4. Dat is na dinsdag manting teke sata. Eluvuyu mante da de present. Tabo na beeldbuis. En ook toe dus aan Facebook. We bali wa mooi jodi. Want je volgt ook live ook toe. Tapo na pagina voor Associate TV. Fijn pasa weekend. Me hoop dat je pasa weekend aan mooi. En shooty bij Jaini. Koluko en dan. Oh, oké. Ja. Me hoop je pasa weekend aan mooi. En we zien van Lenkai. Dat hij toch, ik voel toen nog ben nati, het was niet een nat, isabi soms, ja nati toen zidan, hij schuti. En dan, als hij niet, ik begrijp. Dus maar ja, natuurlijk, wat we want toegebieden die de onder water eten, Hana's lust, awang. Ja, bi rangu, ja ze even bikale, ja, zo zie je dom, of ja. Visi van mukwaini zena ala zo to constructie. Dus dat is jij maar al met alum dat je alleen kai behoorlijk pe igantaki eigenlijk dat je ja was te verwachten. Jammer genoeg mi begrijp is dit dat ik wa mangwa goto wa mano verstand pe a goto anga passi de mo. Jaman kongwa goto dus voorzichtigheid geboden. En nadat die wang, maar zeker ook toe de voetgangers die waka, de man die rij wagi want je ziet de man razen passa gewoon, maar im holy rekening ook toe. En dan is maar je nemen deel en je verkeer aan een bronfiets, aan een fiets, sama je waka. Dus dan holy rekening aan de tolide dat ook toe, hoe kan abi begrip giden samare ook toe. Ik heb altijd dat je en je programma kind dat je aan bagili. En natuurlijk je hebt ruimte voor bericht toe. Kan je wan senen wan sankong, kan je wan giwan reactie. Dat kan altijd op nummer 87 88547 8788547. Dat is een nummer die ik kan contact wie. En dan idee gewoon een contact aan wie. En dan wil je je reactie. Ik denk dat ik me belgwe na collega Yeku voor Radio 4 Masting. De man ja gaan staan en hoe begrijpt dat je letje van alle kai dise. Alle kai na shanda ook toe. Dan ik denk dat ik boven bel je a collega Yeku. Van is dona shanda. Jij go aba wata. En tide nog ding boys at TV de mij die apistoli die BVNPC in 2006 als ik het goed heb. Die binnenland besungu, mi abien boom, 2006 amde, mi denki, en dan de maar potja TV, want alleen kan je me begrijpen wat hij stijgt naar Shanda. Sinds vorige week hoe ik die melding kabamia zo toe gedeelte precies bij de ondo wata, maar naarmate je begrijpt dat je alleen kan je dan awata CV sakakona ze. Dus koluku even op kizibasia yeku na telefoon dat ook ataki even daarover. En natuurlijk we lukken want een aantal tolly, apisi tolly voor hoefdraad.
Wabi ook toe, ja, abi in Massamedia afgelopen weekend toe. Me begrijp president. Beter kan de politieke partijen. Eerlijk gezegd, ik eraan toevoegen. Check even sana de update daarover. En olukwete zou ik babbel. Trouwens, ik begrijp, misschien na de haal was aan uit. Maar ja, ik eraan toevoegen bel naar dingen. Ik eraan toe. Ambe bellen, ik begrijp. De school toe bij holing, abe janga 13 sama. Maar sabi hij niet, even hij niet wan no wan, nee, wan no wan, no man chai 13 sama. Zeker kan je wan 50 personen bus, no. Basia yeku, me belly bagili kintaki live, ide tapa radio no. Ja toch. Je teke positie even. Iredika. Hallo? Wacht, ik kan bij je zo bukan in teke wan ta positie. Ide? Mina ikaba hallo. Hallo ko fola chama. Basia yeku. Meu bel baka wat mij ikaba first say so bo. Meu bel baka teke wan ta positie even. Ah, meu bel baka. Oké, mijn savoir anas don. Even na weer of hoe zang. Maar we staan hier. Ik ben een beetje zo gebrekkig. Dus dat we. Oluku dit al zo een beetje. Want dan. Maar ik ga mooi over, man. Tjama tegen dan. Want bro. Ieder live op de radio kabaye. Vai go ngai. Mirek falek moyo. Faye meke na se foto anda. Go. Ijaga santi efu depresis basi ya yeku. Mi de lechi mi jaga santi so hi. Ko begin fosi na a corona se want a wiki di pasada obi abi wan piki update beta yu na fare kaya wan fu de konde di de holiday neigi sama di kisha sikibaka. Tonka kampu mofi. Tonka kampu. Sana de update, sana de new ontwikkeling na pisi de mosa ma ko kisha siki en fasani de bikami yeke den taki bijna de vele ke bijna waundo anga 50 sama dika kisha sikete na asefu ga sancha resort anda. Desan de club. Foshin gipiki tab de aksi ko bali odina yi shana libi makanda na faude fautang basha jekwe bali odina aya en we bi bitak ala sanyego ibunga angawi anda fugo tap na frag collega on peut dire qu'il faudrait au di passa dans l'antina c'est français dice A gesprekken boko yo me sabi vona a eerste standi beteke dat u be mo bun. Dat min langa alen kai dice da dikisha legu wa problema na dikisha langa alen kai ya problema me su ko mo bun stand wakti kom me be dia nyosu. Disi ya bun ye no helemaal goed. Ye me helemaal bun. Ye no me ye kakiti. Da samim do me hara algi in bigina bigi baka. Min bigi chanolu. Ye. Le te kapant ki fode ogo di pasa da l'antifranse di se fe de neigin sama de neigin gevallen gwena se sina mari en de sma de bo ma eside ya per dat na ain anga yeshif galanti na se fansi yeluku sani flaguan la makandi anga wondo ma fiende kai sous-préfet a assemblée let le na yik adang anga ite tuga manenge begoluku denge de gisama ya sona ashina mari na coronavirus centrum na ape nde sama lete van piki stabil anya weekend di pasa da den data komeke tet asiksi kampu na sef mo finanda bedeni gisama bede tonka kampu de meke tet na pe baka corona tet de meke na kakagimi
dat je wat de kampu je konsi we chanti apishi wat af mo finade dat de context den sama en changa kisifie changa da na wan fu den tasino positivete bia ni kande di no kabalu kwetem isef sabi atet sani abi fu tem fanodum abi ay ni di no kabatet setema de resultat di de abi changa no famie takanga yuasom da no wan positief gevallen abe jai ni mo sepi be aksim gode taki risiko bigi takwa ondo zoveel zamakan raken besmet de informatie de min piki tak minabi want mi de rechtstreeks a contact dat was ook gaan santi zolang we sani de spelen en kodor gimi je met een bala je me aliki dus changa pembe kapif na piside ma ai klopt taki de konde pede fenesama atonka kampe ke faye kai de sluiting af taki sama no mak gwaina nga sama no mak komotomo di fuden kampu etena chef mo finan kumbe fegete fuk dati poti erbei kolo kuma ke gwena se de bakatonka kampu a kampu den tampu sama mak gwanya kampu sama mak komoto ani en ook tu dief den kampu na chef mo fina tu lanting data chef sabi de majeluku son de fa taugi shikia so de tapu de kampu de tak sama no mak gwani de kampu de en ook tu sama no mak komoto ani ma welu ko kisifie ambantea so kolega taki de sama bitanga yeshi so danak taki afaswa lanche takianga de bali den taki jamu komoto toch abi watu tanga yeshi ni di ekoi komoto de kampu egwe en a merf gan santi anyu mer dada Felix avec contact en préfet et c'est que pampe yi kaba préfet na ay anga yeshi ka lantina fansi dise a begen gan tangi a begen taki fasa meke muiti fa poti skutu anga sudati na de kampu de sodat den sama saita den kampu fasiki no panyago mo fara sai sabina se fusana mbika fusana die zei de bestende sama gwa gonini ki movu in de buurt dat Grasancha da mi begrijp je wasan komoto na se anda o changa fami te kanga ya mi ye next ma wel mi se fili isha news taki a ministeri gezondheid na se sana sende sama kodise na se gonini ki movu ma mina na informatie na se de of sama de na se de informatie de maar fayeshi a grensbewaking na gebied pe jape agrasanti angasanang a grensbewaking de voering op of a de CV teke fabede wel changa la selection de changa echt de mana de tapaliba ma wela gansanti asoya som de party masket diwi taki if yo komoto so de fano du namo taki mu komoto da weli masket angai masket in de neus of i mont cap ange imoden pour bodu afano gudu ya bifdu pour dai kwa usubaka mawel tapaliba wa ishisu dati wa shishu na service mawel min pigi taga gansanti so wel ya a contrôleur de strakange yaso na leme ye kaya bakade bumbwale papa bumbwale alentoko meke udai gona sede fawata stande bika ube ye nyunsu komoto na shanda gebida ini abe nalantaki awata ai bigi namo ai we merak sani op agrasanti kontrende nou alleen goede geleden mi chefi mi wali mi ati afasfa awata be bigi tena mungo mofu gansanti awata be de sa foto di sabi fakide da awata be che ana amongo mofu gansanti mi chefi abe ko gimvele abi kampu abilo chef gansanti da be de lelele fu am pikisho be kayete fo ata be ko am pikisho ite da de sama de bio kide da wata ko sakagwe so baka kinke fa be diga ni de jaw bakamu ma we le di me yai bakade dan o kasi de takia sabigi ko baka well ma to me ho puta kia na ko mi chefi oli krak pano bigi me begi de na neti fo awata no komo ando so jam mama problema di se baka isabi den kampu kwa bilose abilagiwa opusetu and chawata konda de sama de awata igwa inya konde ini gogo sumu de cha sumu de chef sa taki da o problem de sama na ipoja de kampu de abi foroshi komoto de ka changa je uku ini sevi awata igwa fa we taki aso chef ya baka aso na spotu kai koleka. Oké, Basia, je kunt dan hoe dat je zo lang was aan de zeker over corona en ook toe over waterpeil, dan we je voor je. Toch niet wel voor gewoon zijn niet voor die erbij te. Dat je dat voor jou zo boeitje corona ngaga wata.
da au meka pa dengue di defender Gansanti ya so ook. Abi sama di test positive ke defender dengue ook tunen. Maar ik zeg dat die dengue de sama de data ya so de gide shi da ilon tu ma abi kapale di defender dengue. Dat jij niet de sama die de be test ja corona da di ko. Fende dengue ja de sama de. Nee, dat is corona. Dat is gewoon test die dingen bak. Dat je denkt sama test positief aan het dengue. Oh, oké. Maar of hoe sama so? I sabi aantal? Aantal ya sabi mam sabi o pata monke tudi sama. Dus dengue de ja zo toe en ook toe van met kan ja zo ja adena se kayen en ook toe kuru se vi dengue de. Ja, oké. Natuurlijk dat je afvoer goeie voor actie na se fu sana ook toe de data di gwana biga de takijo du test ko ja ding efu de tukang dengue of malaria sama da ook toe in de onderzoek. Toch ja du Allah sti wa ite fo shu belaf gan tangi kom pasa disi. Allah sa ni sa iti kom. Allah tina se disi de meke multi tanga gide sama foral na se de eerste levens behoeften. Adi ton kabadi de yanko suku alishi da utu mag tandi abi fanodu ala dei da aliki do feda da botolo shikomoto aso da bottom pecha nyanyan sani kogyo ya so u da ilon tulu ku shefi shabi takanga corona ya so da actrices konatu sudan taki abi so mesandi wa po ikenya wenki ya so mom ala jika bampiki kaba fudi tong dilanti sene nyanyan san kogyo dise pour afoluku. Ja, dan ola sa contact dan basia je ko dat jammer want ja, een belangrijk vraag je. Da de pistoliden woko elolo dati kongyo na da de soort angora contact so nga wa wanga belangrijk san di elolo den kongyo. Mega mi actie snel, voor si gona tapis de mega mi actie snel. Sama die even ja ondersteunen voor lantina la sama nya konde ofu na piki sama. Maar eigenlijk na sama gansa cha so aan boto. Dus apart sei voor alantia so gansa. Den yang kong na fanafia komin mo fu bidin changa pecha ikaba na betlesen de man teke taki alla sama mu fende piki so. Na igwa bepaalde sama taki mo 40 offshore de meke multi tak ala sama fende one packet pour campasa de pour kiasom après da di pasa na tout ton anga nyansani di den ka a soya so problem khas bam outum ma alanti na se taki do meke multi gibri pour ka sele khas bam outum ko yo di se bika wiki di pasa da wa hi boto anga fancy khas bam na papa isto sa ita ka boto sumu. Nee, one bottom, nanga hasbom, a wiki di jou, a de se, sama bi abi pina. Ja, oké. Sta ka voor bende bigye du fu veli. Ja, nee, basia je kudan we neem contact zolang mo sani de fu melden. Oké, next time for one shoot day, we don't go shooting. Check. Oké, abum. Ai. Zo, dat bij de Basia Yeku vanuit Grand Santi en Efu. Ja, bij wan boen je dat je duidelijk van le kayanda van. Zo heb je me niet de beotaki. En dat is live vanuit Grand Santi. Dus natuurlijk, we maken mooi ti na Sefu Sanang. Ja, voor leuk met die voor je van Azanide. Want dat wabi deze badon na Shanda. Die kan vertellen hoe meer daarover. Maar kan het allemaal dan ook akisi. Hoe jij na Sef? Sorry, als even Grand Santi ten aanzien van coronavirus, dan de nog kiezen nieuwe gevallen erbij dan de neiging die bij de vorige week. Den mantapu die kampu wel, die den sluit af. Dat Samanai Guayni, Samanai Komoto. En ook toedat de sama kiezen ondersteuning aan Grand Santi. Alla sama kiezen een pakket dat de kan passen den day. En dat ja, voor derde lazy die de go ondersteunen de kaba voor abiwansani voor nyang en voor dingi ook toe. Na ta zit aanzien van wat we weten dat alle Canada aan CC sani. En dat ook toe den e begi gado dat ya halen tapu ma mino safade san dem check sana a situatie na se fusana ke fauta ki kaba maar na a se fu Grand Santi dan ke fa basi ya yekutaju dan
eigenlijk 2 dagen geleden dan. Als ik de mooi opkaba van hoogte Jawata kondo. En ono sevi aling etan kayete. Dus dat hij na begiun begi gadu. Dat hij awata no hei do misi. Ja, goed. Dan u abid dati. Mirenki. Ja, nog steeds Kintaki Angabagiri live tap hier radio 99.7. Ook door live tap op Facebook. En natuurlijk kan je herhalen. Dit is Amailukua TV 20.4. 878854. Dat na nummer PK SMS wie. En of je kan zenden WhatsApp bericht. Mek ook een aantal voor hoefdraad bakken. Want moet je eerlijk verder neti. Dan we voor een redactie uko kisha dossier. U kisha dossier die na openbaar ministerie meke en de maar sende gogi na nationale assemblée. De maar sende ook toe gina president. En alles maar sabi intussen na verzoek voor openbaar ministerie. Na voor solo taki de man stel massa hoefdraad in staat van beschuldiging. Taki de kayening aini sani. En natuurlijk de kayening anaugi bikala sama zo weer duzania. Maar onderzoeken moet gi. Onderzoeken moet doen, sorry. En natuurlijk mi denk taki het belangrijk dat die nationale assemblée die aan ruimte voor onderzoek doet. Unie verwacht dat die de man otaki wan Tanzania. Omdat aan het idee kai hoefdraad ne. Au men mosi mi taigi aan vorige week dien in een nationale assemblée. Die de man e wantrouw de na fito mo aini hoefdraad. En ook toe de motie aan zo'n nohaling omdat een coalitiebestelling op een standpunt tanki naar een politiek oppositie de bezig. De man bij kon zelfs aan reacties als efusa niet de bewijzen de zodat meke de man openbaar ministerie. En no ayudo die de man openbaar ministerie en niet eens naar oppositie. Een regering, CFI, een minister voor Financiën, of een president, Faiwan Taki, adema CFI sende na onderzoek, sende go akisi openbaar ministerie voor do onderzoek naar centrale bank. Daarom, imu keli de maya lukubung, te bagi de taki de sania, da ya bisa majesene sanko ye bagili san satanga gianga NDP so satanga gianga depso satanga gianga coalitie so satanga gianga HVB so ntagi mina no wanki problema nga de partij ya mi awa probleem wel aan beleid gevoerd door een coalitie die is samengesteld door de partijen ja zo mi awa probleem wel daarmee omdat anaigo omdat we zien de soortgelijke gevallen ja zo die vinden plaats. Maar een probleem wel aan een coalitie die de eigen nationale assemblée die guape die moet vertegenwoordig mi aan een you eke voluku fusana konde die speel onder one hoedje aan een regering. Mi apo een probleem wel. En nou we zien taki a oppositie al die tijd bij ability te de man bij dien de motie van wantrouwen in. Dat efu a coalitie bij gedragen ke een coalitie. Even a coalitie bij Chaya Sevi eke daadwerkelijke volksvertegenwoordigers. Dan was het niet zo ver gekomen. Want eigenlijk de luku. Het dossier die na openbaar ministerie meke. Dat eigenlijk massa hoefie ama holi de boel voor de gek. Ama holi allemaal voor de gek. Stuk voor stuk. Eigenlijk wat man dat je bagili na hoefdraad na basi voor na regering. Amana fawani amai do. Sama wanya dat je amai do. En me tagi elek tagi mi di leja dossier. Mi bigi leja dossier.
10 minuten over 2 moesten de mi begin voor lezen dossier. 10 minuten over 2 verder boko sata moest de mi lezen dossier. En die mi kaba lezen dossier, mi tagi taki van hin moesten de mi no be ma sibi mo. Omdat mi na wa echte sana boy de. Mi na wa boy di abi figi sana. En zami lazy aina dossier de. Mi tagi taki mi fi sari. Mi fi sari en miati boko dat de mij vernietig a konde sana tap so aanwezen. Echt mi fi boko. Wata man tagi mi. Wama van redactie. Tagi hem taki boy bageli sa wel lezen ya. Nou een horrorfilm eigenlijk. Echt een horrorfilm. Ik kan taki. En serieus minot. Ana koli me koli of mooi taki bageli ko takia. Mi fi echt mi ati boko fu sami lezen. Omdat mi no maar stel mi voor. Taki de mij belaster. You eke folu ku di pot de mandape. De mij belaster instituten. De mij holi de sefi onderling voor de gek. En de mij holi ook toe buitenlandse organisaties en instituten voor de gek. Ik kan me niet voorstellen. En dat de mij dan inabi no wat minano watasa ni den otaigi taki inomu stem gide maya mota op 25 mei. Omdat er mij woko zodat je ziet duidelijk taki. Eigenlijk ik had na voor service aan de man de bezig doe de man sabi precies sade doe. Afasi fade sani tampa inya doje je ziet taki na precies sani de man doe. Sani die de man sabi bumbune de mij doe. Even niet te gaan konde gewoon. Echt. Even bedewa man die ke lau. Even bedewa man die ke soma. Mi be oké echt serieus verder boko sata musde. Mi be oké. Omdat dat san hati mi fu sam lazy ainya doje. En natuurlijk mi lezen reactie voor Amsat Abdul, trouwens met hij verder kabataki van mij denk ik globaal. Maar mi lees een reactie van me. Bijna mi bel Nita taki Nita. Heb jij dat interview gedaan met Amsat? En ik actie man duidelijk even aan lezen dossier. Want even Amsat lezen dossier. Ja, de nonsens aan krijg uit na interview dat hij. Dat man, nou was zo toe dekkie takwati zo toe libisama. Want hij na figi sana konde. Want daar mij taki ja, saide meke na no eigenlijk hier staan ja zo taki mo fu aba PG dan over de zaak. Efu ama lazy a dossier, ama na wan takwati so to libisama. En ama wang natuurlijk wani je van den de coalitie genoten van man denki. Trouwens hoe zie een reactie ook toe voor Sapoen. En dat is iemand zo dus struisvogelpolitiek. Daarom moet ik stem die zo doen mij amo. Serieus taki met taki. Maar bedoel, Sapoen o taki a balja president. Hoe in hemelsnaam a balja president? Die bal is bij jou als Sapoen. Toon je ballen Sapoen. Toon je ballen. Die bal is onder andere ook bij jou. Bij KPG Seneco aan Nationale Assemblée. Roep aan Nationale Assemblée. Maak er maar schrijf aan vergaderen zo snel als mogelijk uit. En dan willen we zien hoe jij gaat stemmen. En dien je dat openbaar ministerie. Dat je giet maar ruimte voor Godoanga Odo Suku. De bal is bij de president. Geen enkel bal is bij de president. Toon je ballen. En hoe stem je zo toe mij. Want de man jij bij mij struisvogel politiek. Weet je hoe lang, weet je hoeveel moties aan oppositie dien in? Is dat om vragen om met documenten, zelfs Sandy Econo boven water, de maar actie aan de documenten, tot de dag van vandaag, nooit die hoef je zenden de sango, omdat dat maar sabi bewust waarmee hij bezig was. En natuurlijk, ik ga een stap verder, because we lezen dat bepaalde gebouwen, de man, ik had de Marceli de gebouw, die centrale bank. Eigenlijk centrale bank no mag bijgebouwen. De man mag
bij onroerend goed. Die gaan de man aan een vastgoedbedrijf. Even na kan de wakgebouw die de man nodig, die den kantoor voor die bedrijfsactiviteiten, bankactiviteiten, awantasen. Maar voor bijen kan de man bijen zeggen dat nog mag. Maar als je ziet dat een minister, amasteli, minus afasieve dingen gebouwen, ik heb die dingen niet hier. Mina heb a dossier ja. Maar minus afasieve dingen gebouwen, belangrijk amasteli gidema. En hij niet steli gidema de, alla money pay, maar tot de dag van vandaag, de sande no abagwa centrale bank nete. Daarnaast, om men voor den gebouwen de, no de tapulanti en na fai kaseli den. Fa yu kaseli wan gebouw di no ja yu nen tapu. A boko boko gide sandi de man do. En zijn er met taki de man, no wan taki hoefdraad, eigenlijk na hier regering. Omdat de Sania nog kan doen zonder wat massieve, zonder goedkeuring van raad van ministers. En natuurlijk als je niet wat voor de case, de man poe massieve. En dan je taki volgens mij, minus af van je case voor de gebouwen. Hoe kan het zijn dat een vicepresident die is zitten naar raad van ministers voor, no sabi taki onder andere bijvoorbeeld gebouw A, no dit op Nevulanti. Daarom ik met dat na hier regering stel verantwoordelijk van rotzooi. En daarom ik met dat je stem de man weg. Want ze de man doet ook toe los voor de gebouw die de man stelt, gebouw ja na voor de man, de man stelt, a één begrijpt dat je de man centrale bank no mag bij gebouw dat je one fout kaba, twee de man stelt gebouw ja na voor lanti, a voor tasa man na lantja beneden de man stelt, is het een aanzien van bagi die aan mi wagi. Doe voor mi bala wagi bijvoorbeeld dat mi selen. Dat ben from moment. Soso di de ma wani money. Soso di de ma wani money. Centrale bank paya la money. Teke tide de gebouw no. Abagwa centrale bank niet tapu. Kom nog bij kijk hem tegi eretaki asan de no mag. De ma teke money. En ook toe. Na tabisi. De mateket a 2% royalties go to die Roosevelt Gold Mines moet dragen over a Grasalco. De mapotje ke panti. Eigenlijk kan je hier tolly voor de seli voor de gebouwen ja. De mapotje die centrale bank taki centrale bank kateken. Maar daarnaast, a money voor de banki die de nyang, a kasreserve. Ook to de mataki de banki taki a save money, de a save money. A save underpand nee, de gi ook toe. Ade bangi. Ye toli. Ye ogi so tu sani di de mayai du. E kabanga konja soso. Ne fu dati no sai na toli mi de na sefi toli fu a 2% go to di de geke underpand 1 a centrale bank. 2 de gade banken. Ne fu dat ja sai ne de teke libi langa chai go gi Oppenheimer. A Oppenheimer toli di megia na di de lenya money fu beka pai fa fu bakadan fu fenya fu bakadan. De laatste money di de ben pai. Nee, de ma teke a go to reserve ja. A money de royalties beter gezegd. Nee, de taigi Oppenheimer taki de geke onderpand ook toe. Iesi wankodo money wankodo sa nee de pancha di pesi. Ipoi chai konde. Iabi fusta fu chai konde te du de sande. Yana so tu kruka ondro gong so tu mano. En daarom ik met aki na hier regering een stel verantwoordelijk van zo tu rotzooi die vinden plaats ja. Na leg want tu san tugiu meke I begrijp sai passa. Meke tede mau stemma in ja nationale assemblee smano mu kotaigi eke fawe ja minister etaki eye no ana I boko janga sande I woko gi lanten vol. I no mu woko gi lanten volk want je bedriegt ons je fufu je kabanga wiasoso janga hier regering. En kom nog bijkijken in mijn taki. Mino sabi hou me ten goede. Even na overeenkomst tussen Clearfield
Een Belgisch bedrijf, een centrale bank, a chausuna president dat die janya dossier sa meta igi ana sana na meke takiana sam di mi ye mi leja a mi egi ai 10 minuten over 2 verder boko sata muzude. Na president osu van trek dat de man go teken a overeenkomst. En dat je begrijpt zou je met je bagi dat je naar hier regeren om stel verantwoordelijk. Terwijl deze man no man vinden de money. Terwijl de man no man ondersteunt de busman. In plaats van de man die eerlijk dat je inderdaad ammonia demo. De man so krukas aan de man ilon toe doen. Je ziet? En na regeren ja sevi negi. Chai de pampilagone actie openbaar ministerie voor do onderzoeken. Daarom je vindt een hypocriet voor de man. Te openbaar ministerie do onderzoeken nou. Dat je kobali taki ino stella minister in staat van beschuldiging. Dan ben je hypocriet en ino lobby akodea. Je bent een anationalist. A hier regering. Want a de massevi actie onderzoek. A onderzoek voor centrale bank. Ja de massevi actie. A vorige week met Taigi. Hoefdraad me gehakt voor Robert van Trek. A ex-governor. Jaman Gwenya Nationale Assemblée. En de man takja be beloven dat hij de abala sanigi openbaar ministerie voor do onderzoeken. En nou ja onderzoeken do dat je bali taki in een boko je dan asande. Het zou je sieren even bij chai portefeuille go sakaja president. En eigenlijk een president beko actiepardon ook toe. Want dat regering jij niet die zie. Er zijn tampu, glashelder, vet gedrukt. En ja dossier. En ook toe, voice de. Natuurlijk, uno kiezen de voice. Daarom heb ik met tijd toe. Agwefu kerpalani ano zomaar. Ano zomaar kerpalani vertrek. En tegen het idee. Uno ja minister die taki wansani over wat opvolger. Natuurlijk, hij nu aan raad van commissarissen, ja, die man je overvang. Maar die nog niet duidelijk aan zijn, maar hij volgt op. Een president, nog minder, en dan taki no one kiezen. Nee, maar serieus is hartverscheurend. Zou de man doen. De man vernietigt een centrale bank. De man vernietigt Sanan Condé. En de man Gisana Konde, wat internationale schande regering Bouterse Adin Gisana Konde. Wat internationale schande de man Gisana Konde. Ik kan me niet voorstellen. Daarom ik me roepen die op ik Sana Konde. I moet teken ja in luku onteng de opoti asania taputalmenti a nationale assemblée. En i moet luku de ma en i moet aliki de argument die jo chai kon. En voor de man no stella ministerie in staat van beschuldiging. Mi tagi wan tusani kaba. Tena yup chima voor rangu. I draai gi wan makane ego sele aketiva. Mane ma uko teke yu soto. Da imu luku teke ya in luku. Amadi fufu wa hi konde. Teke ya in luku. Amadi draai gi a governor. Amadi draai gi internationale organisaties. Amadi draai gi de bangi. Da imu luku efu preso seva mandati. Teke ya in luku. Teke ya in luku. F amau seva man. Terwijl chayu RBT, de man me meke plat na atide. Wie zijn ja wata ya de man meke plat. Mame man takien ta afasi omdat asan hati meke wasan an pikin. Adumi ogi ya hati mi. Taki ye fufu wa ini sana kone en if dat no sa ye go gisana international sheng. Want de man go koli de man daarom meke uchaya nyusu de gi ook toe. Die de man oma pa money, die de man oma fe omdat a money a pan na DPS die de man go pancha wan kodosani. A se vi royalties ya na DPS de man pancha centrale bank, de man pancha de lokale banken, de man wani pancha Oppenheimer. Daarom meke de man op man go pa money. En een rentepercentage kring aan 3%. Meke mi teke mi pen Ivo. A pen voor mi kai. Ik begrijp me toch. Dus ik kan me niet voorstellen
taki tapa wijze ja. Die man go om. Maar natuurlijk we luku. Sang opasamo fawe. Daarom hebben we taki. Abereg de kwai ni se taki de DPA's. De man holi wan sit down actie. De man dit teleurgesteld. Hij is minister voor Juspol. Maar holi aan de afspraken. Ja. En natuurlijk hij go aba de tollyvoeding. Nieuwe loonreeks. Maar dat in of in de PC. Over beginstoelagen ook toe. Dus denk ik dat we kon tap de zania's terug. Voor Luko van de Zande precies. Ja, denk ik dat bij als zodanige bijzonderheid. Denk ik wel Luko aan te berichten snel. Hier tempo. Maar belangrijk. 25 mei. Dan. Isabi. Dat ik inom stem jaren hier jamo. Ik begrijp ook dat je de man holy to man. Oh, look de toli atama want we hebben als zodanig voor bij druk even. De man holy to man ja zaak voor DNV die de bij boko bij jou zo voor Rodney Cairo. Ja. En natuurlijk katholiek. Ik kan hem wel lukken voor contact. Aida nading. Sampasa PDCC. Want de kajening. Nou heb je vorige week dan. Dan heb je bij komoto van Mongwa. Bij komoto van lange tabi kipe Aida bij komoto. En dat is koud toe bij Holland Tampo natuurlijk. En bij Airbnb. Maar dit is maar bij Abi. Maar Aida bij vrienden van nodig dat je dit is maar bij moet vrij ook toe. En natuurlijk, de scouten vindt dat hij, als hij de nomu kan, de nato bij voor Aida begwe, want bij een brief. Maar de tasa, maar dan, de man holi aan ik van de holi aan de tasa, maar foto ja, maar gewoon, tasa maar i belkom, dat je de molosi de sama, en de scouten no be leuk, vind je zijn leuk. Kobi gelukkig de berichten snel, ontdek bel bravo. Ik denk dat ik me probeer voor nodig bravo voor uit. One day, we lopen aan de mogelijk. Dan ook dat ik uitgebreid aan bravo dan. Lopen. De meeste nu schrijven voor Hans. Maar lees je dadelijk. Staan kop. Gilmore hoefdraad met 1 been in de cel. Eigenlijk, Gimme, ja nou, kan je attacken met 2 benen. Want natuurlijk een onderzoek moet we mogen maar natuurlijk denk Sansausi, dan we vinden dat je dus aan de Nasandi voor hoeveel. Ja toch, maar we lezen dingen, we lezen, we maar zijn dat stuk Gimme, ja. We lezen. Ja, Michel, dit is aan voor de gebouwen, ja. Aladdin gebouw de in de laatste app Sami Sengiu, ja, we lezen. Een gebouw voor Ero, een hoofdkantoor, zeven de man panti. Tegen de man voor beb, meke den je. Nou, en ik ga niet eens abba man voor beb. Maar dat is onkan en natuurlijk gewoon voor toevoegen gebouwen en dan voor lanti sevi. Dus dat is een mooi spiders. En natuurlijk kan je attacken mooi. Eigenlijk lanti bij gebouw niet in sevi. dat is onkan natuurlijk. Is hij dus dat na. Asani dus daarom jammer genoeg maar we maar accepteren aan regeren ja mo. En denk ik dat ik hem dit duidelijk jala sama. Dat we echt niet zo verder kunnen en ja konde.
Even zien. De no lobby wi ina foto sang wamang etaki na radio fabrun si tang net so den follow fu en tantu. Da wan tra follow piki en touch mooi biko. Beb e waka na ngatras mataki fabrun so ek tang aso den sma fu oostan tang dan ano mu kondatsi bika uno stem gi en. Bagi di shek afar kising ogodo. Wene metai jua. Yeta sanidang aigo normal do. Goedemiddag Bagri, mijn mening ataki te wanta regering kom meke den sroto a her regering sande no. En me kwa onderzoek tap de money sande ap tap bank, if den fufuru, if of ap moro money tap bank. Lek sande euroko. Mek den naki beslag tap ala wan samshi ja na bijna den jongwan no ap toekomst plan. Meer, wan samshi ja later da om 1000 pikinsang na oman bezoek as komo. Nee, natuurlijk, dem doe onderzoek om mijn zaken die de man onderzoek. En natuurlijk, wie debat is eraan. Dan denk ik dat de man moet pak de man dat aan, ja, vind ik. Maar nee, zou lazy, je denkt ja, meke dat maar is hartverscheurend. Echt, echt. Ano boom, boom sefi. Goedemiddag, minister voor haar itaki den poti betaalbare basisgoederen in de winkel, die de mikko maar minoshi next zo de europrijs winkel op de hoek, Sawariweg, para Bernadoro. Ja, mis even merk veel daarvan. Je. Bagri zeide ama egi amor logo trui. Zeide amang poti amor tapa trui. Abesagi a blanco toch? Of abesaskivi abop tapa trui. Nou, even een bedrijf sa emeke morning sponsor de trui. Dan, meer begrijping dat je de man wanneer een stukje marketing die den sefi promotie die den sefi dus is normaal dat je amang die sponsor den sani dat je mijn potje logo tapen. Dat is normaal. Bagli, luister even naar mijn voice. Hij gebeurt nu. Ja, later dan kan ik. Bagli, je onderschat A20 voor zijde in hij kan je sama voor A20 kon aan je studio. Mine, je onderschat nog een partij. Zolang hij doet mee dan de partij zij doet mee toch. Nou, Annie Marijke Jojo Kasiran, het is afgelopen. Bedankt voor die dingen die je voor mij en mijn familie hebt gedaan. Ik wens je het beste in ver. En dan was het maar bij hem. Ik sama de sen dan kan jij kwalang sama even dan. Abuya sen den ko ya. Goedemorgen, associé. Wanneer vindt die uitbetaling van kinderbijslag Paramargo plaats? Echt domingos, si don luku de zandegi. Maar denk ik kan go. Ik kan bel qua sociale zaken, want de man meke de die bekend ka. Die de pai, of de periode die de pai. Maar zo toe de aan, zo toe locatie, dat moet je even checken. Mina ben bij de hand. We zijn te beluisteren op 99.7. Dat je radio, ja Facebook live ook toe en UD tapu 20.4. Voice. Wat ik het want hoe snel je. Middag broer, wat gebeurt er nou in onze cities-ranan? Tot nu toe hebben de mensen die niet kunnen werken geen sociale steun ontvangen. Er is niet gestort. Ja, stort het in. Yogi. Ja, dus ik heb van Basia je kutaju. En mijn tiju van ze zijn die lazy die de mango die de man ondersteuning kan. Goedemiddag Bagli, welkom. Ik luister verder. Thank you. Bagli, onva Bagli, Afro Santaki Ade, die passa voor adres soli na gadu ededon.
Bagli ali na 2020 tu bagli teke you kakiti fuyu Bosco. Ja men fele gi noti. Ote bel bravo dat mi pikika. Bagli ofanga tori fu Miranda, faishi atori, amang taki ala de mu kont live. Nou, daarna man taki toch. En natuurlijk me vind taki, de sama die de gebieden. Dem sabi de RR en niet alleen voor verkiezing, de gekozen ook toe. Iemand dat touch aan de sama. Dus dat is belangrijk wel. Gaan een afkon live dat je hier kon zien, maar hij niet gebied PD ima wakai ma tak yang ada sama ima so ide sama sare sandio meke sterk gi en aan het verkiezing passa daar zo lo amunta puta ki moni mo stort of je longo teken im do ook die be beloof de sama. Dus dat wel. Ik weet niet wat voor beleid dit is, schaamteloos, hypocrieten, schurken, boeven, ellendelingen, leen, demonen. Met de hele coalitie erbij. Ze moeten allemaal gedumpt worden in... Nou man, die is wel lazy. Wie is Abdul? Hij heeft geen kaas gegeten van de rechterlijke macht. Hij kan nooit... Nee, want hij staat het onrecht steeds weer te verdedigen. Wie weet, als hij niet een dikke vinger in de pap heeft. In kwestie diefstal centrale bank. Zijn er misschien coalitieleden die bang zijn dat ze ook als verdachte kunnen worden aangemerkt? Nou ja, dat is met aki van openbaar ministerie doen onderzoek. Dus dat ja, is al over 2. Openbaar ministerie doen onderzoek. Dus alles aan kwa tapu, mu kwa tapu. De man bedenkt Robert van Trekasanyo Kaba. De man zei visene action onderzoek. Daarom niet tegen dat de man de man stel hoeveel in staat van beschuldiging. De man is hypocriete. Toch de mawani van trekt anga, maar hoefinom anga eva maduan santo. Trouwens na onderzoek de man gide ma okasi. Controle is geen daad van vijandschap. Even hoef je nou doen niks. Daar rechterop dat je maar doen niks. Daar man vraag je probleem de. Maar we zullen zien. Maar eigenlijk kan er niks zo zullen zien mo sevi. Ino mu stem gide ma mo bikana sevi futu ya ne yo godo. Afasi fa sani woko te leisha dossier. Dat je ziet dat je na hoef je na Godfather voor van de kijk. Arrageria. Eigenlijk als je het voor hoef je alleen van de man bij wani lafu president Venetiaan toen. Eigenlijk pres no amabi 20 emmer. Alla de 20 emmer fuanga hoefie, maar de 20 emmer van man bolo. Want een man yagi hoefie. Hoefie hoor je maar eigenlijk neem bal. Dat na een probleem. Laat dat gezegd zijn vandaag. Hoeveel etappen ja man. Want amano zijn er hoeveel. Daarom ben ik in de sisa hoeveel dat. Hoeveel dat kan heel span. En dat presa maar ja man. Ama sa wanya mai do. Ama iseri sani die eigenlijk abi een resolutie van president van Nodu. Hoeveel nee wacht in een keer resolutie voor een president. Ama nee wacht in een keer massieve voor een raad van minister. Dat wat ik nou maar basie van de regering toch. Samen wat jij doet. Waarvoor hebben we een president? Dan een president wanneer er nog 5? No man. Kokabanga grap. Dat de mij vernietigen hoe. De mij doe shen eke nazi. Daarom moet je president zijn. Dus wij vinden die hele regering eigenlijk de verantwoordelijk. Die rammelang een rotzooi. Die er maar haal uit. Bagen die hoefdraad naar oplichter. Ja, dat die. En zo kan je het ook zien. Wie tegen sama san seli die sap dat je na voor je mij take je money. Nou, oplichter zo doe gedrag. De Marova Aquata. Oké, we checken het hoor. Ja, we checken het hoor. Koos rijdt af. Niet zoveel tijd meer. Tamara, Udea Baka natuurlijk een aantal tori die we checken kon Tama. We maken een goede voorbereiding tap den tori en dat we checken kon. Hoor is even cool, dit is maar Facebook, we ballen die, dit is maar tapa FM 99.7 ook toe, wat mooi city Odi. En natuurlijk, dit is maar die volgende herhaling tapo TV. Tama, Udea zo bakan wan you een brand new aflevering en tama elufuyu televisie.
wabi na herhaling voor na uitzending. Ja zo. En natuurlijk, ik kan haliken altijd na tapu Facebook en zeker ook to tapu YouTube. Associate TV. Oli servi soso lobby. En nagwado se bika lenkai. Ja, TV wabi mooi sanigiu. En zeker ook to tapu radio. Bye bye. Mananga tanga sopi, mananga lu kude garu be garu di bisi di tola de tapu. No. Lukuvade buya oi, lukuvade vanya.